We hebben de Ambiorix-prijs in 2010 gewonnen. En dat was voor ons een hele mooie erkenning, een waardering voor de weg die we tot op dat moment hadden afgelegd. En dat betekende ook voor ons dat we een bevestiging was dat we toch sommige dingen op een goede manier aan het doen waren. Zeker is de afgelopen 15 jaar uiteraard heel sterk veranderd. 15 jaar, zeker in onze sector, is een eeuwigheid. Als ik kijk van op dat ogenblik waren we denk ik vooral lokaal georiënteerd. Nu zijn we een internationaal globaal bedrijf geworden. Toen praten we over een omzet van 150 miljoen. Nu praten we over een omzet van 1,4 miljard. Dus het tienvoudige van dat moment. Op dat ogenblik was ik ook nog CEO. Ondertussen heb ik die verantwoordelijkheid overgedragen aan Stijn. Ja, ik denk dat Cegeka sterk geëvolueerd is. Vooral van eerder een dienstenbedrijf waar we eigenlijk uurtje factuurtje deden naar ook digitale platformen. Dus vandaag zijn we ook gekend voor digitale platformen als Smart School, als Nexus Health. Dus we zijn geëvolueerd en het bedrijf werkt ook 24 uur op 24, 7 dagen op 7. Er zijn heel wat banken in de Benelux die eigenlijk elke seconde afhangen van de infrastructuur van Cegeka. Hoe men gaat ondernemen in 2050, ja, moeilijk te voorspellen, maar rekening houdend met geopolitieke omstandigheden en de zaken die op dit ogenblik spelen, denk ik dat Europa veel meer op zichzelf zal moeten terugvallen. Dat betekent dus dat we toch meer afstand gaan nemen van onze Amerikaanse vrienden en zelf voor bepaalde oplossingen moeten zorgen. Wat voor, denk ik, ons als Europa, België, Limburg weer enorme opportuniteiten kan meebrengen. Wel, Limburg is een echt unieke plek om te ondernemen en heeft heel veel troeven. In de logistiek gaat het vaak over ligging, maar ook in de dienstensector gaat het vooral over mensen. En hier zijn zeer goed opgeleide, talentvolle mensen, maar ook met een goede arbeidsethiek. Dus de Limburgers zijn gewoon van harte werken en dat is nog altijd het belangrijkste. De regio moet vooral inzetten op zijn troeven en heel internationaal denken. En zoals André zei, er is heel veel aan het veranderen in de wereld, zeker in onze wereld. Elk bedrijf is verder aan het digitaliseren, ook overheden. En de realiteit is dat iedereen zeer sterk afhangt van Amerikaanse technologie, Microsoft, hyperscalers enzovoort. Dus ik denk dat Europa en Limburg daar ook een plaats in moet vinden en ook met eigen oplossingen komen. Een advies naar andere ondernemers en dan vooral jongere ondernemers is van ja, wees ambitieus. Ga ervoor, leg de lat hoog genoeg, niet te hoog maar hoog genoeg. En als je er op een bepaald ogenblik bijna bent, doe zoals ik altijd gedaan heb, schuif ze een beetje op, leg ze weer wat hoger. Ik denk dat heel veel mogelijkheid is als we de wil hebben en het doorzettingsvermogen tonen. Dan is inderdaad ook voor ons hier de sky the limit. Mijn advies naar ondernemers is natuurlijk enerzijds blijven volhouden, zoals André al zei, maar ook je continu aanpassen. Dus ik zeg vaak, je moet het onvermijdelijke versnellen. Dus je moet niet blijven zitten en vooral kijken wat eraan komt en ook op voorhand al durven veranderen. Als kantelpunt in de groei van de onderneming, denk ik dat dat vooral was, voor mij althans, de overname van Ardatis. Op dat ogenblik was Ardatis groter dan Cegeka. Vele mensen adviseerden mij toen om dat niet te doen. Ik heb dat toch gedaan, ook omdat Ardatis op dat ogenblik de oplossing was voor een Cegeka. Cegeka was vooral georiënteerd naar het infrastructuurgebeuren. En Ardatis was vooral gericht op alles wat met software te maken had. Dus samen maakten het een heel sterke combinatie.
Ja, voor mij denk ik was het kantelpunt vorig jaar waar Cegeka toch een globale speler is geworden en anderzijds een heel breed portfolio. Dus we kunnen eigenlijk vandaag competen met zeer grote spelers. Hè. Enerzijds Amerikaanse dienstenbedrijven zoals een Accenture en anderzijds ook de Indische spelers die heel sterk zitten in de IT-wereld. Vandaag de dag hebben we ook dat ruim portfolio aan producten en diensten en anderzijds hebben we ook nearshore en offshore capaciteit, want er wordt veel gesproken over innovatie, maar vandaag gaat het ook vooral over productiviteitswinsten en kosten en je moet kostefficiënt zijn door eigenlijk ook de capaciteiten wereldwijd te gaan inzetten. Ik denk de moeilijkste periode was de start. De beginjaren van Cegeka waren zeer moeilijk. Je moet niet vergeten, op dat ogenblik waren wij aan het worstelen met kosten die hoger lagen dan onze inkomsten. Dus dat is nooit geen prettige omstandigheid. Dus we hebben, hoe zijn we daar doorgekomen? In feite door, wat ik straks al zei, door doorzettingsvermogen van je niet laten klein krijgen, doorgaan. En het geluk hebben op dat ogenblik om een aantal mooie contracten af te sluiten, waardoor je een heel stuk verder komt. Ja, na mijn tijdperk is korter bij dan dat van Stijn, denk ik. Ik denk dat voor wat betreft Cegeka, mijn ambitie was om Cegeka groot te maken. Zijn we er al? Ja, als ik mijn ambitie mag uitspreken, nee. Ik denk dat zeker nog enorm veel mogelijkheden heeft en nog veel verder kan groeien, globaal, internationaal, dan het op dit ogenblik doet. Ja, Cegeka is groot, maar tegelijk ook klein. Als je naar de markt kijkt, want digitaliseren is overal. We zijn de grootste in België, maar we hebben misschien maar 5% van de markt. Als je heel de IT-sector en die dingen bekijkt. Dus ik denk dat vooral in Europa er geen sterke spelers zijn die echt erbij horen, zeer gefragmenteerde markt. Dus, en ik denk dat de volgende jaren wel boeiend worden hoe die markt zich verder gaat consolideren. Wat dat echt nodig is.